ATS HTTV. Een fijne Sabbat. Ik ben blij om nogmaals hier aanwezig te zijn. Om samen het woord van God met elkaar te delen. Dus door de tijd ga ik heel snel door het woord van God heen. Laten we een woord van gebed hebben. Zodat God ons kan voorbereiden. Laten we onze hoofden buigen. Dado di momento na que Senhor nos está imodilante, Senhor, e nós pedimos Tada Santo que é parte de tempo aqui, Senhor, ao que tu me over. Assim, Senhor, me te simplesmente um instrumento de qual, Senhor, hablo papia através de Jehová, Tata. E pone solamente lo qual abo que de mi mente, assim a mim por comunicar no meu pueblo. Senhor, Tata, esconde-me a o que vou de boala e também nos romãs, que tu vai traduzir, para oportunizar a palavra não exacto, assim é, Senhor, e por traduzir ele também. Danke, Senhor, tu me over de nós dois, assim que nós também vamos a palavra. Nos pedimento, Tata, em nome de Jesus. Amém. Ok, nós também vamos na Juan 4. We gaan onze Bijbels keren bij Johannes hoofdstuk 14. E nós começamos no versículo 1. En we beginnen bij vers 1. E nós sabemos que é bonita promessa que Deus deu aos seus discípulos. En we gaan kijken naar de mooie belofte die God heeft gedaan aan zijn discipelen. Die qual te conta para nós também. En dat ook voor ons telt in deze tijd. De bico Jesus estava com seus discípulos em carne. Want Jezus was met zijn discipelen in het vlees. Pero en un dado momento, Maar op een gegeven moment moest hij hen verlaten. Dus não estava de espera de sua venida, de sua segunda venida. Dus zij wachten op zijn tweede wederkomst. Mescosco ami e abo está guardando de sua segunda Net venida. zoals u en ik op zijn wederkomst wachten. Dus com ela consola seus discípulos. Dus hoe heeft hij zijn discipelen getroost? Versículo 1. Vers 1. No laga vosso coração vira intranquilo, quere de Deus, quere também de mim, den cas de mitate tem hope lugar de viva, se não estava da sina luminosa vosso, para sombra me vai e preparar lugar para vosso, e ora me vai e preparar lugar para vosso, lo me vinha trove e recebi vosso cerca me, para caminhar a mitad vosso também, portar. Vosso sa una mita bai e caminda vosso sa. Ik neem aan dat u het in de eigen vertaling heeft gevolgd. Yes. Ok. Bueno, dus mirando e bonita promessa aqui. Als we naar deze mooie belofte kijkt, Maniera nos preestima canta orati. zoals de prijsteam gezongen heeft, Nos no sai ora. we weten de tijd niet. Mas bonita cantamos, por cierto. Heel mooi gezongen. E me imaginava se ora me tá tendo preestima de visa com e di lo vai tá. Dus ik neem aan, als ik die prijsteam hoort zingen, dan zal ik me voorstellen, hoe zal die dag zijn? So agora vão par de gente canta. Denk erom, een enkele mensen hebben gezongen. Pero ora nos tour join dinge coro e. Maar wanneer wij met z'n allen gaan zingen, E nos mira Jesus vini para prometer em sua segunda venida. en we zien Jezus komen voor de tweede keer. E com tanto nos espera de hoje. Hij die wij zo, met zo'n verlangen op hem hebben gewacht. E também Hij komt. é Rei de reina e Senhor de senhora. De koning der koningen en de heren der heerscharen. Pero ora que Juan hay chance de mirar den futuro. Maar toen Johannes de kans kreeg om in de toekomst te kijken, Ela mira eigenlijk tour e coisa bonita e. hij heeft al die mooie dingen gezien. Pero em mês de versículo 4 até 16 de Revelação 6. Maar in Openbaring hoofdstuk 16, de versen 6, 14 tot en met 16.
al final ela mira toch dat hij een grupo grande que te pide para barranca cairi banang. Zag hij uiteindelijk dan een hele grote groep die vroeg om de bergen, om de rotsen op hem te vallen. So die konanta que era esconde voor die presença de Jesus que te viendo ribenubia. Waarom? Want ze willen zich verbergen voor de aanwezigheid voor hij die zou komen op de hemelen. Dus die un grupo que te guarda ansiosamente com alegria. Dus er is een groep die wacht vol vreugde. Ja, com alegria, juist. Então, é outro te pide para barranca cair banang. En de andere groep die vraagt om de bergen op hun te vallen. Então, eu vou ter que pondrar mes aveding quase dois grupos nang lomita. En je moet jezelf afvragen in welke van die twee groepen behoor ik. So, é promessa tá bonita. Want de belofte is mooi. Pero é tá para mim. Maar is het voor mij? Eu seguro Deus que tá para nós. Maar voorzeker wil God dat het voor ons is. Pero quanto gana a meeting para realmente mita de grupo chegar na dona? Maar hoeveel wens, verlangen heb ik om in die groep te zijn? Versículo 17 de visa. En daarom zegt vers 17. Pa sombra e dia grande de nan furia llega. Want de grote dag van een toorn is gekomen. E quem lo por queda para? En wie kan bestaan? E ave se te pergunta não nos cada ave meinta. Deze is de vraag aan ieder van ons vanmorgen. Com of quem quade nos lo por para? Wie of welke van ons kan bestaan? Ok, dus zo que saque de uma realidade. Als deze een werkelijkheid is. E pergunta também de como te esconde en to pelamchi. De vraag komt nou, waarom om te kiezen voor het lam? Esconde, yes. Oh, waarom je verbergen voor het lam? Siendo que wat guardando e bem. Terwijl je aan het wachten bent op zijn komst. E pergunta da Kiko abairo besento. De vraag is, wat is verkeerd gegaan? Se me tá bem tur sábado bem alaba e canta, escute um sermão. Als ik iedere Sabbat kom om te loven en prijzen en naar de preek te luisteren. Cantando e cantica nangaki. Dus zingende deze liederen. Pero toch pidi ba barranca cairi ba mi. Maar toch vragen om verborgen te worden door de rotsen en de bergen. Dus die un cos que somewhere no te quadra. Dus er is iets dat niet klopt. Oké, laten we nou een bonita promesa aqui nang. Dus laten we nu kijken naar een mooie belofte. Juan 3:16. Johannes 3:16. Oké, pantalla doen tiki. Sí. Juan 3:16. Johannes 3:16. U mag het lezen in uw eigen Bijbel. Yes, nos tur sabiam, de verdad, we kennen het allemaal. Pa sombra Dios estima mundo sina tanto que la dona se io unigénito, pa quem que crede en Él no vai perder, mas tem vida eterno. Pa sombra Dios, escucha bom, no amanda eu de mundo pa condenar mundo, mas pa mundo guardo salvar door de je. Que me eurei, kiko abairo ves. Dus wat is verkeerd gegaan? Você te visa também em Juan 1:29. Want het zegt ook in Johannes 1 vers 29. Que Juan mira el lamchi de Dios que te quita pecado del mundo está viniendo. Want Johannes zag het lam van God die de zonde van de aarde wegneemt aankomen. Y te mesmo lamchi Juan mira después está vini para de dos via vi busca nos. En hetzelfde lam zag Johannes voor de tweede keer, die kwam ons ophalen. Oké, dus kiko ta unje objetivo en principal die lamchi. Wat is een van de belangrijkste punten van het lam? Het avisava claramente para quita pica di mundo. Het zegt duidelijk om de zonde van de wereld weg te halen. Oké, dus ora e pergunta de vera. De vraag komt nou. Si ela bim para quita pica. Als hij is gekomen om de zonde weg te nemen. Ora que bim para dos via kiko e no que haya. Wanneer hij voor de tweede keer komt, wat wil hij niet vinden? Ik hoor het niet. Zonde, maar oké, maar atende. Oké, ik heb het gehoord, zonde. Oké, dus versículo, laten we bij het versículo 28 de Hebreeën 9. We gaan in Hebreeën 9, vers 28. Ja, assim é da visa. Assim na Cristo também, quem de aguardo oferecer via só para carga e picana de opiende. Lo parece para de dos via, no para carga picar, pero acabou.
Maar para salvação die is nang kuta spere. Oké. Dus, ora que bim para die dos via. Wanneer Jezus voor de tweede keer komt, E via que sinda bim para carga vika. dit keer komt hij niet om de zonde te dragen, So la cargue cava ne cruz. want hij heeft het al gedragen aan het kruis. E sanger e la derame cava ne cruz. Het bloed heeft hij al laten vergoten bij het kruis. Dus, entre e cruz e su venida. Dus tussen het kruis en zijn wederkomst. Meste ting un limpiamento di pecado tumaloga. Dus er moet eigenlijk een onderzoek plaatsvinden van de zonde. Juist. Onderzoek, sorry. Que me ete verwachte ora pa nos tomar a serio su sacrificio. Dus hij verwacht dat wij serieus neemt dus zijn offer. Juist. Pa sina nos po prepara, manier de visele, pa su segundo venida. Zodat wij ons kunnen voorbereiden voor zijn wederkomst. Oké, dus kika passa in Genesis por ejemplo. Wat is er eigenlijk gebeurd bijvoorbeeld in Genesis? Oké, in Genesis nos mira eigenlijk hoe ora ku hende a peca. In Genesis zien wij wanneer de mens had gezondigd. Kiko nanga hasi pe presença di Senhor. Wat hebben ze gedaan voor de aanwezigheid van God? Na esconde, de verdade? Ze gingen zich verbergen, is dat niet zo? Dus ora nanga tiende Jesus su voetstap nan ding hofi de bing. Dus wanneer ze Jezus hun voetstappen hebben gehoord in de hof. En te euri nanga kuri esconde. En daarna gingen ze zich verbergen. Dus dat is mes un assunto dat wij tumaloga na e venida de Jesus. Dus dezelfde zaak gaat gebeuren bij de wederkomst van Jezus. Dus de picata buta hende piri pa barranca kairi banang. Dus het is de zonde dat vraagt, het is de zonde dat mensen vragen om verborgen te worden door de bergen en de rotsen. Juist. Dus je pregunta de bing kiko passa ku ami i abo awe. Dus de vraag wordt nu gesteld, wat gaat gebeuren met u en mij? Si ora Jesus bing ainda tim picado de mi. Dat wanneer Jezus wederkomt, er is nog zonde in mij. Dus het is algo van ons voor militari bejawe. Het is iets om bij stil te staan. Dus Jesus está na nos disposição awaki. Want Jezus is tot ons beschikking op dit moment. Para ajudar-nos vencer picar. Om ons zonde te laten overwinnen. Dus de bico awaki está nos abogado. Want nu is hij onze advocaat. Pero después ele vira juez. Maar later zal hij rechter worden. Oké, laten we kwe. Juan 2. Laten we onze Bijbels keren naar 1 Johannes, hoofdstuk 2. Sí, versículo 1. Wake de visa. Mi yu chikinan, mi ta skirvi vose kosna aki, pa boso no hasi pika. E se ende hasi pika, nós temos advogado cerquetata, Jesucristo é justo. Ok? Dus o que Deus quer assim. Maar wat wil God nu doen? Você diz in vers 2. Want het zegt in vers 2. E mesta nos propiciação para nos picanan e não para de nós só, mas também para esnang diante do mundo. Ok? Agora quando bem. En nu komt het. Nós estamos in versículo 9 de capítulo 1. We gaan in vers 9 van hoofdstuk 1. Yes. Het diz assim, nós confessamos picanan, é fiel e justo para perdonar nos picanan e para limpiar-nos de Kiko. Tur injustiça. Yes. Tur injustiça. Que men? Ja, alle ongerechtigheid. Que men Jesus ave mirumans die mata na nos disposição ave. Dus Jezus vandaag is tot onze beschikking. Guardando-nos bem seca de para confessar. Hij wacht op ons om naar hem toe te komen om onze zonden te belijden. De bico a walk e por si ainda para nós. Want hij kan het tot nog steeds nu doen. Pero el tempo lo llega que ele não por bem mais. Maar de tijd zal aankomen dat hij het niet meer kan doen. Percebe de nos de Hebreu 4, versículo 14. Daarom zegt hij in Hebreeën 4, vers 4. 14. Hebreeën 4, vers 14. Ele diz como que nós tínhamos sumo sacerdote que a passa de cielo não, Jesus e o de Deus, laga nós tem firme na nos confissão. Para sombra nós
no tem un sumo sacerdote que no por compadecer de nos debilidad, não, sino que waru tentar dentro cos, mescos que nós, mas toch sem pecar. Pensei, acabou. Laga nos acercar ao trono de graça com confiança, para nós receber misericórdia e ganhar graça para ajuda em tempo de necessidade. Quem está disponível para ajudar-nos? Wie is vandaag beschikt tot zijn beschikking voor ons? Jesus, não é verdade? Jezus, is dat niet zo? Pero pronto, of no, sí, laten we kwijt toch. Juan capítulo 5. Laten we naar Johannes hoofdstuk 5 gaan. En toen we mira Kiko et tata de bisa jeju, vice versa. En dan gaan we kijken wat de vader zegt over de zoon en vice versa. Juist. Het bisa aqui nanang ding versículo 22. In vers 22 zegt het. Het bisa pa sombra et tata mes não te usa ninguém ende. Mas ela do natur e vício na eu. Juist. Que me eure é mes advogado, mes Jesus advogado. Dus dezelfde Jezus als advocaat. Lo cambia dia vez. Zal op een dag veranderen en wordt hij dan rechter. Então, ora sim, não tem misericórdia mais. En dan is er geen genade meer. Die bico aprovação a sera. Want de tijd van genade is gesloten. Pensei e chamada tá sério avemento, meu irmão. Dus daarom is de roeping echt serieus vanmorgen. Santiago capítulo 4. Jacobus hoofdstuk 4. Nós trabalhamos em dia para nós aqui com a chamada de Deus ave para nós. We gaan in Jacobus 4 om te kijken wat de roeping van God voor ons is. Juist. Era som die comité met diz resumir het thema aqui. De reden waarom ik een samenvatting neem van het thema. Die beke ora está terminando. Want de tijd is kort. Que mente pensei de outra ocasião. Dus op een andere gelegenheid. Ora que Deus invita-me. Wanneer God mij uitnodigt. Door die zijn instrumenten aqui nanan. Door zijn instrumenten. Anterior nós lo segui ampliar o tema de detalhes. En dan gaan we het thema uitbreiden in details. Dus aqui we dan een short version. Dus nu krijgt hij een korte versie. En dan speel we verwacht een full version. En daarna kunt u de volle versie verwachten. Santiago 4 versículo 7. Maar Jacobus 4, 7. Het bisa PC sometemos a Deus. Única opção nós temos. De enige optie die we hebben, dus onderwerp aan God. Juist, para someternos a Deus. Então, o que bisa resistir diabo e lo hui for de vosso. Mas o se nós pensamos rato com lo me hasi como picana. Als wij even nadenken, hoe zal ik omgaan met mijn zonden? Oké, Steven, wat moet daar meer een pressure aqui? Steven, je zet druk op mij. Dus wat bisami entre a cruz pa e venida. Want je hebt gezegd tussen het kruis en de wederkomst. Nós me se worden limpia de picar. Moeten wij gereinigd worden van zonden. Met 5 anos victoria riba picar. Ik moet overwinning krijgen over de zonden. Awopa colmo nos aqui de Jesus te vin. En we weten niet wanneer Jezus wederkeert. Como ela nos bis Jesus lo bin 2026. Dus laten we zeggen, Jezus komt in het jaar 2026. Como dat se vence tour e picana com in de vida? Hoe kan ik al die zonden wat ik in mijn leven heb overwinnen? E mal karakter com ding. De slechte karakter die ik heb. Mi no parse Jesus in geen meter. Ik lijk niet op Jezus. Mi forma die acto te loven Jesus. Mijn houding is verre van die van Jezus. Como dat se alcance pa outro ano? Hoe kan ik hem bereiken voor volgend jaar? Heb je ooit stilgestaan daarbij? over die preparação mestra começava. Dus het werk van voorbereiding moest al lang begonnen zijn. E não para começar na venida de Jesus. Het kan niet beginnen bij de wederkomst van Jezus. So inang het win busque snang kuta de je. Want daar komt hij zoeken wie van hem zijn. Pesete bisava de Mateus 7:21. En daarom zegt hij in Matthäus 7:21. Nota turco bisa Senhor, Senhor,
lo heredar el reino del cielo. Niet een ieder die zegt, Heere, Heere, zal het koninkrijk van God binnengaan. Sino es sunco a su voluntad imitada con del cielo. Maar zij die de wil van mijn Vader doet, die in de hemel is. Ma e dia e na lo bien vice Señor, no te den nombre nos hace milagro. Maar die dag zullen ze zeggen, Heere, we hebben toch wonderen verricht in uw naam. No den nombre nos saca demonio nan. In uw naam hebben we demonen verdreven. Pero Kiko Jesús lo contesta. Maar wat zal Jezus als antwoord Versículo geven? 23. Vers 23. Vai for di mi, nunca me conoce vos. Ga van mij weg, ik heb je niet gekend. Así donan di maldad. Je bent een man die het kwade doet. Dus ora hoop die nos hasta como adventista de 7 dia. Dus velen van ons zelf als 7-dagse Adventist No te clapa waarde pa topa com Jesus ora que bem. zijn we niet voorbereid om Jezus tegemoet te komen wanneer hij wederkeert. Pensei isso Ellen White visa. Daarom zegt Ellen White, Ni sequer den cada, sim, ni sequer den 20 te clapa terminar a história do mundo aqui. niet eens één op de 20 is klaar om het geschiedenis van deze wereld af te maken. Pero a profecia não tem cumprir conosco, não. Maar deze profetie moet niet in vervulling gaan met ons. Eta parece que vici. Het staat wel geschreven. Eta verdade. Het is ook maar waar. Pero não me se toma lugar de movida. Maar het moet geen plaats vinden in uw leven. De verdade, dus, oké, back, Santiago 4:7. We gaan terug naar Jacobus 4:7. Dus a chamada tá PCI, somete-vos a Deus. Dus de roeping is, onderwerp u dus aan God. E mientras que você somete a Deus, En naarmate je je onderwerp aan God, resistir diabo e lo hui for di vosso. biedt weerstand aan de duivel en hij zal van u vlieden. E logo visa como tá se resistir inimigo. En je kan jezelf afvragen, hoe kan ik de duivel weerstaan? É mais poderoso como Steven. Hij is meer machtig dan mij. Claro, nós não por vencer. Natuurlijk, wij kunnen hem niet weerstaan. Pero si nós por vencer, Maar wij kunnen hem wel overwinnen. no de nossa própria força, Niet met in ons eigen kracht. pero de a força de sunco estima nós e a entregar sua vida para nós. Maar in de macht van hem die ons lief heeft gehad. Você deve dizer em versículo 8. En daarom zegt hij in vers 8. Hala cerca Deus. Vamos ver secreto. Zie je het geheim nader tot God. Você agora bom a trove ami e abo não tinha força para. En denk erom, u en ik, we hebben de kracht niet om te staan. Você Bijbel te doen bij recept, Dr. Jesus te doen bij recept. En daarom geeft de Bijbel je het recept. Dokter Jezus geeft je het recept. En toen bisavo de primeiro ingrediente, primeiro remédio tá. En de eerste ingrediënt, het eerste medicijn is Hala cerca Deus. nader tot God. E na seu turno, que lo é assim? En hij op zijn beurt, wat zal hij doen? Ele hala cerca vosso. Hij zal tot u naderen. Você di com que é assim? Waarom? Wat wil hij doen? Limpia vosso manan, vosso pecadonan. Hij wil uw handen reinigen zondaars. E purificar vosso coração. En hij wil uw harten ook zuiveren. Vosso de coração dubbel. Jullie van dubbel hart, verdeeld hart. En toen bisa seja afligir e lamentar e ora. Wees betreurd en weent. Laga vosso alimento cambia de oramento. Laat uw gelaag veranderen in treurigheid. E vosso gozo de tristeza. En uw vreugde in neerslachtigheid. Humilhar vosso mes de presença do Senhor. Verneder u voor de Heere. Ok? E Ele alça vosso. En hij zal u verhogen. Que men de outra palavra, lo que me está mirando aqui nanta. Met andere woorden, wat ik hier zie. Que a mim mes não por lograr de mim mes. Ik zal het niet kunnen bereiken in mijn eigen kracht. Guys, então segundo me tá hala, seca Deus. En naarmate ik tot God nadert, Humilhar me mes. ik onderwerp mezelf. Bater bom. Ik ga helemaal naar beneden voor hem. Então Jesus wordt delante de inimigo e mundo. En Jezus voor de vijand en de wereld. Door como bater bom. Doordat ik ben nedergedaald. Então ora lo alça nos. En dan zal hij ons verheffen. E também dona nos vitória. En maar hij zal ons overwinning geven. Mire, Heb je dat gezien? que men
Wak, no bij proberen we mensen want wij logren. Ga het niet proberen op uw eigen kracht, want je zal het niet bereiken. Amita bij wensen pika. Ik zal de zonde overwinnen. Amita bij komisa come ekiskos. Ekiskos. Iets. Ik zal dit en dat eten. Oh, ik zal bepaalde dingen gaan eten. Dus ami. Kito bij je ami. Dus ik. Iedere keer weer die ik. Pero ave Dios moesten nos kulubo keda ik. Simpel logra. Maar God zal je vragen, vandaag blijf je ik, zonder iets te bereiken. Juist. De personas tingo ako dice que todo poderoso. Sunga vence. En daarom moeten wij tot hem gaan, de Almachtige. Hij die heeft overwonnen. Juist. We zullen weten tene courage. Ami a vence mundo. Hij zegt, ja, ik heb de wereld overwonnen. Mas bonita meta. Ora Jesus die tene courage. Tama vence. Ja, heb moed. Ik heb de wereld overwonnen. Oké, de bina tempo van in Daniel 9. Versículo 24. We gaan in Daniel hoofdstuk 9, vers 24. Als we waar Kiko Dios moest Daniel. We gaan kijken wat God Daniel heeft laten zien. Oké, nos tinana 9:24. Oké. Ito bis, né? Ako mintin river screen. Sim, até aqui, river screen. Wako. 9:24. Yes. Ito bis, euro check. La mi moest was angis was met een chart. Oké, zie. Dus ora nos wak chart aqui. Wanneer wij kijken naar het scherm, En nos mira Bijbel we nos 70 simang awardo stipula para o pueblo. en de Bijbel zegt ons, 70 weken zijn bepaald over uw volk. Oké, 70 simang, de 490 dia. Is 490 dagen. Dia te para punhaya. Een dag staat voor een jaar. Dus 490 anos. Dus 490 jaar. O tingo começar na reconstrução de Jerusalém. Het moet tot de herstelling beginnen van Jeruzalem. Dus nang este pueblo de Deus. Dus zij, het volk van God, Jinang padilante, 490 anos. van 490 jaar en naar voren. Juist, que também terminar na ano 34. En dat gaat eindigen in het jaar 34. Dinge periode nang ora meester pon un fin na pica. In die periode moeten ze een eind maken aan de zonde. Oké, dus na no po basila dinge periode Dus in die periode kunnen ze niet wankelen. Juist. Tinko tumaloga algo de na vida. Dus er moet iets gebeuren in hun leven. Laat me quel versículo rapidamente. Oké, até deve ser 70 simang agora stipula para o pueblo. 70 weken zijn bepaald over uw volk. Pergunta, nós sabe quanto tempo agora stipulava nós? Een vraag, weten wij hoeveel tijd voor ons is bepaald? Como pueblo? Als volk? Of como lá visa nos vida, nós sabe quanto dia nós tem de vida? Bijvoorbeeld in ons leven, weten wij hoe lang we te leven hebben? Nós não sabe. Dat weten wij niet. Nenhum de nós não sabe. Niemand weet dat. Pero é por terminar hora para outro. Maar het kan op een dag eindigen. Oké, dus ik wou weer maar difícil hoor, Steven. Maar het is nu moeilijker geworden, Steven. Mensen me moeri maar janga wo. Als ik nu morgen doodga, Ik kom aqui a tomar lugar de mi vida. heeft dit plaatsgevonden in mijn leven? Minha termina transgressão. Heb ik met de overtredingen een einde gemaakt? Minha pone fin na pica. Heb ik een einde gemaakt aan de zonde? Expiação para iniquidade. Ela toma lugar de mi vida. Dus een verzoening voor zonde, overtredingen. Heeft het plaatsgevonden in mijn leven? Justiça eterna. Esta viva de mi de Jesus. Het eeuwige gerechtigheid van Jezus, heeft het plaatsgevonden in mijn leven? Wako, Dios por ser a visão de mi vida. Kan God de visie zegelen in mijn leven, verzegelen in mijn leven? E unge é santuário kutami, é curpa, tempel. En deze heiligdom, dus de tempel, kan hij gewoon zalven. Oké, dus de outra palavra, não olvida. Quem por queda para? Wie kan bestaan? Dat solamente Juan Amire de Revelación 7. Alleen Johannes heeft het gezien in Openbaring 7, Versículo 3. vers 3.
Ta esseio, esnanku risivi esseio, so porque da para. Alleen zij die verzegeld zijn of zij die de zegel hebben ontvangen kunnen blijven staan. Suchami bongo. Luister goed naar mij. Muhende den pika, e po wardu seya. Iemand die in de zonde leeft, kan hij verzegeld worden? Pregunta. Dat is een vraag. E po hay un seio si. Hij kan wel een zegel ontvangen, Qua seio po maar hay. welke zegel? Es un je bestia. Ja, die van het beest. Pero si vo vida wardu limpia, Maar als je leven gezuiverd is, anteriori vo por papi di esseio di Dios. en dan kan je praten over het zegel van God. So ete bei seia nos. Want hij gaat ons verzegelen. Para mí po terminar Revelation 22, Om te eindigen, openbaring 22, versículo 10. Wako. vers 10. Ete bisa ila bisami, no seia e palavra nandi e profecia de buki aki, pa sombra e tempo ta cerca. Versículo 11. Vers 11. La gesungu da inustu, sigihasi injusticia. Ok? E la gesungu ta impuro, chiede impuro. E la gesungu ta justo, sigihasi justicia. E la gesungu ta santo, sigi tene sume santo. Que me aqui Deus te bisa, it's done. Está ok, maar acaba minha obra. Hier zegt God, het is volbracht. Ik ben klaar met mijn werk. Te pensei, mes awe, Jesus está se chamada de Hebreeën 4:7. En nu, hier zegt Jezus in Hebreeën 4:7, Ok? hij doet een roeping. Awe, se você tem su voz, Vandaag, als u zijn stem hoort, no hasi o coração duro. verhard uw hart niet. Te pensei, awe, chamada tá para cada de nós, meu irmão. Daarom is de roeping vandaag voor een ieder van ons. E me tingo sera, riba Daniel 9:24. Ik moet eindigen met Daniel 9:24. Ok? Você lo que passa no passado, também toma lugar de nos tempo. Want wat er gebeurd is in het verleden, zal ook in het heden of toekomst gaan gebeuren. Correto. So, é desonra e a limpeza de templo. Want de reiniging van de tempel, Ok? Dingen aqui, hierin, nós temos les para nós mes awe. hebben wij een les voor onszelf vandaag. Te menko ko atuma lugar dinge tempo aí, meneer de the same spirit, Hetzelfde wat vroeger is gebeurd, e mesmo espírito awe te existir dinge pueblo de Deus. dezelfde geest bestaat in het volk van God. Dus again, para mi posera, Om te eindigen, entre e cruz pa e venida. tussen het kruis en de wederkomst, Kiko tingo tuma lugar. wat moet er plaatsvinden? De nos vida lang. In ons leven, Reiniging, want een we reiniging, is dat niet zo? en toen zei awe nos te reza. En daarom gaan we bidden. Pa bisa Senhor, si dado caso mi sera mi ovo akirato. Mocht het zijn dat ik straks mijn ogen sluit, Of mayang, of morgen, of bobin outro ano. of misschien volgend jaar, Ajudami para me porta claro. help mij om voorbereid te zijn. Paso de nada vale si me passa inteiro mi tempo com a 27 dias. Maar het maakt niet uit dat ik mijn hele tijd als 7-daagse Adventist heb doorgebracht. E finalmente terminar em grupo com a Piri Barranca Cairo. En uiteindelijk beland ik in die groep dat vraagt om verborgen te worden door de rotsen. E coisa duro, você? Dat is heel hard, weet je dat? Não se perde nos tempo. We hebben al onze tijd verloren. Sim, toch vai salvar. En toch zijn we niet gered. Também que o bom Deus ajuda-nos a que sabe que de nos mente. Dat goede God ons mag helpen en dat het in onze gedachten mag blijven. Para Deus ajuda-nos em verdade com limpeza para tomar lugar de nos vida dípica. Dat God ons kan helpen zodat een reiniging van zonde in ons leven kan plaatsvinden. Laat ons reza. Laten we bidden. Tarde de amor. Vader van liefde, Ave merdia, Senhor. vanmiddag, heren. Basta uma chamada na cada de nosso coração. Je hebt een roeping gedaan tot een ieders hart. Senhor, ame e nenhum ene que está aqui não por escrudrinhar outro seu coração e motivo não. Heren, ik, nog niemand die hier is, kan ons hart doorgronden. Pero a você, Maar u wel. turnos hecho na lobo 13 na juízo. Al onze handelingen zal je naar voren brengen tijdens het oordeel. E também é coisa não escondi. En alles wat ook verborgen is.
Te pese, Senhor, ajuda-nos, pois cada de nós sabe bom nos condição modilanti. Daarom, Heere, help ons, want we weten onze toestand. E você também sabe. En u weet dat ook. E você sabe, Senhor, que se você bem aqui como te salvasse of não. En u, Heere, u weet dat u nu wederkeert of ik verloren zal gaan of gered. Pero tata mi oração te pami e cada ruma aqui na ngave. Maar mijn bede is voor een ieder hier aanwezig. Que ora bo bem em verdade que nos porta klaar. Dat wanneer u wederkeert, dat wij inderdaad klaar kunnen zijn. E nos coração limpia. Met onze harten gereinigd. E o caráter de Jesus imprint de nós. En de karakter van Jezus in ons. E assim nós por luz ilumina e terra aqui Zodat com glória. Zodat we kunnen schijnen als licht op deze aarde. Amen e amen. Essa aqui é a minha oração, Amen. Dit was mijn bede. Em nome de Jesus. In de naam van Jezus. Amen. Yes, yes. Take me to the water to be baptized and bury me with Jesus, the crucified, and plunge me in the fountain, and may I rise with eyes. Take me to the water to be baptized. And what a joy and blessing to be baptized. And as a testimony of a work inside, and Jesus' blood has cleansed me, and to new life He bids me. Now rise, I've come to the water to be baptized. Take me to the water, to be baptized, and bury me with Jesus, the crucified, and plunge me in the fountain, and may I rise with eyes. Take me to the water to be baptized. I've come to the water to be baptized. Bonita, bonita cantar. Na honra e glória de Deus. Heel mooi gezongen tot Sí. eer en glorie van God. Deus bendiga Romans. Welcome aboard KLM. In just a few minutes, we'll be landing at Amsterdam Airport. Pastor Barry, prepare, because we are here. And the foundation of our movement as a people.
You know, I was alarmed the other day as I was listening Mayday! to the news. Mayday! Er komt er een revivaldag in Den Haag. Een oproep tot ontwaken. De tijd is nu. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Do you know who is coming on the 19th of July to ATS Ministry? No, I don't know. Thank you, Jesus, for reminding me. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet nu live gaan. We moeten snel naar Laan van Hoornwijk nummer 140. De uitzending moet en nu live gaan. Have you heard the good news? We need revival. Do you know that Pastor Maurice Berry is coming to ATS Ministry? Tickles me. We need more of the Holy Spirit. And we need to be led by God's Spirit. And we need to be buried in the fruits of the Spirit, one towards another. Coming Sabbath, you have to be at Laan van Hoornwijk 140 in Den Haag. Don't be too late and don't miss the date. You're all invited to ATS Ministry, Quaid, July 19th. Pastor Berry, you have arrived in the Netherlands. Are you ready for the revival? I will be there! Ik kan niet bij jou komen, schatje. Ik ga naar de kerk. Pastor Berry gaat vandaag preken. ATS HDTV.